nieuws in 1 minuut 40. Investeren in de toekomst betekent voor de provincie Limburg dat een grote groep jongeren maar beter op het dak kan gaan zitten. Als straks hotemetoten en andere bobo's hun buiken staan rond te eten aan de buffetten op de Floriade, is er weer minder geld beschikbaar voor bijvoorbeeld bureau jeugdzorg. De provincie Limburg investeert miljoenen euro's in de bouw van lelijke kantoorpanden op het Floriade-terrein bij Venlo en bezuinigt flink op de zorg. Banken drukken op grote schaal geld bij. Het belastinggeld waarmee de banken in 2008 gered werden is eigenlijk op. Om toch aan alle verplichtingen te blijven voldoen heeft men de drukpers aangezet. Hierdoor daalt het geld in waarde en wordt alles steeds duurder. CDA-corrivee Ger Driessen heeft na zijn succesvolle campagne voor de statenverkiezingen de smaak te pakken en had best een tietekont-partij willen beginnen. Volgens Driessen is inhoud ondergeschikt aan vorm en kan die maar het beste zo weinig mogelijk om het lijf hebben. Omwonende megastal belazerd door politiek. In de vergunningsprocedure voor megastallen worden omwonenden buiten de besluitvorming gehouden. De bouw van megastallen zijn een onderrondje tussen megaboeren, investeerders en politiek. Wanneer de burger vanaf het beginstadium bij de bouwplannen betrokken wordt, zal er weinig van deze plannen terechtkomen. Aldus een politicus die nu even niet in beeld wil. Tot zover het nieuws in 1 minuut 40. Wij wensen u heel veel sterkte.